Verkiezing Friese onderneming van het jaar vond dit hier plak in Dokkum. Miedema Groep uit Leeuwarden had de prijs won. Daarna stieren Westra uit Venster en Koninklijke Damstra Installatietechniek uit Driessen ook in de finale. Ondanks dat de familie Damstra net won had, zorgen ze toch positief waarom. Nou, het was een heel mooi avontuur om dit mee te maken. En het is natuurlijk al een eer om uiteindelijk hier te staan, zeg maar. En uiteindelijk door de hele finale te komen. En dan als finalist hier in Dokkum te staan. Het viel een beetje als een thuiswedstrijd. Zij is het nog steeds, zeg maar. En we winnen alle drie gewoon prachtig mooie bedrijven. En eigenlijk winnen we alle drie winnaar. Maar dan kan maar één de beste wijzen. Nevens de jury lijnen bedrijven dicht bij elkaar. Maar dat is weer Miedema de beste. Ja, dit is echt een kroon op ons werk. Je hoopt het natuurlijk stiekem wel, maar je moet het nog wel even doen. En Westra en Damstra hebben ook zo'n prestatie neergezet. Die hebben het echt hartstikke goed gedaan. Dus we waren echt wel even zenuwachtig van welke kant valt het op. En wij mogen de bokaal meenemen. Op de finale dag mochten de finalisten maar een presentatie in de stad zien laten waarom ze de beste binnen. En daarna volgde een kritisch vragenvuur. Ze waren om de beurt ondervraagd door de juryleden. Voor Damstra is er één ding dat ze tegengrutsk op wijze maaien als familiebedrijf. Dat we hier staan maaien, maar van alles familie, zeg maar. Maar de achterban, om het samen te zeggen, maar onze gezin. En trots op onze ouders, dat uiteindelijk het fundament wat hun voor ons bouwd hadden, dat we daarop verder bouwen maaien. Nou, en dat is een heel sterke fundering. En dan zetten we de komende jaren gewoon verder. Als we hier staan, dan is het eigenlijk al winst op zich. En we zijn nog steeds grutsk op alles wat we doen. Want tevoren kregen alle finalisten een filmpje te zien dat vrienden en familie hadden succes wensen. En dat zorgde voor emoties. Dat is heel goed. Dat is wat eigenlijk alles is, zeg maar. Daar doe je het voor. Ja. Fijn om even te zien hoor. Ja. Nee, zeker, absoluut. En dat jouwt je energie, ik weet net wat het is. Maar uiteindelijk, als die ouders dan excited zijn, dan denk ik, ja, dat is wel hetgene wat mij begonnen is voor u dan. En voor u de eer om het verder te brengen, zeg maar.